was altijd een vrolijke jongen. We zaten samen met hem in de klas. Ik heb Siegfried leren kennen van een feest. Dat was 2013 volgens mij. Maar ik kende hem nog niet zo goed. Toen ik hier op de kabelschool kwam, heb ik hem beter leren kennen. En toen werden we beste vrienden. Erg dat hij zo is doodgegaan. Hij is niet op een eerlijke manier doodgegaan. Maar Siegfried was altijd een jongen die van gezelligheid hield. Hij hield van zijn voetbal en hij hield ervan om uit te gaan. Dus dat hij zo verdrietig is, denk ik echt niet dat hij echt gaat rusten. Ik denk dat iedereen gewoon, ja, weet niet. Niet blij natuurlijk, maar gewoon normaal moet zijn en moet kunnen accepteren dat hij er niet meer is, zodat zijn geest kan rusten. Ik vind het echt erg. Ik weet zelfs echt niet hoe ik het moet verwerken. Maar het komt wel eens goed. Dus dat is echt. Als de klok terug kon draaien, hadden we het gedaan. Maar Gods wil geschiet. We zullen vragen waarom. Maar zo'n vraag zal nooit beantwoord worden. We laten het in Gods handen. Vaarwel Gregory en Siegfried. We zullen de mooie momenten blijven koesteren. Suriname verliest twee helden. De familie verliest een zoon, een neef. Suriname verliest vrienden, helden. Heren die Suriname op de kaart hebben gebracht. Vaarwel, Gregory en Siegfried. Op de eerste plaats condoleer ik alle nabestaanden van beide slachtoffers, Siegfried en Gregory. En ik wens jullie alle sterkte toe. Jullie gaan ze missen, ik weet het. Maar als je die herinneringen die ze hebben achtergelaten koester, laat je ze niet los. En doordat je ze niet loslaat, blijven ze leven. Mij is gevraagd hoe ik Greg heb gekend. Ik heb Greg niet echt gekend. Ik heb hem goed meegemaakt in collegiale sfeer. En hij was een domme jongen. En ik zeg het omdat die domme jongens elkaar herkennen. En soms zeggen ze het tegen elkaar. Zoals wij het vaak met elkaar hebben gedaan. Ik zag ook veel van mezelf in hem, vooral wat die gezichtsuitdrukking betreft. Altijd tof, maar bij elk gesprek heb je die smile gewoon automatisch mee. De laatste keer toen ik Greg zag, liep hij me voorbij met gebogen hoofd. Ik zei, mima, ook in de trajari, ik kan winnen. En hij zei, boy, aan of dat mis, kan je de miski winnen. En toen groeten we elkaar op dezelfde manier hoe we het altijd deden. Het heeft me geschokt, ik ga niet jokken, maar ook ik laat Gregory niet los. Ik vraag aan jullie ook om hetzelfde bij ze te doen, bij hem en bij Siegfried. En Greg, mijn brada, rust en vrede. Yo, kadon koron man. Namens die kadon paraman. Sribi Shwiti. Siegfried, idem. Black Label. Dat is aan de level van mijn lobby. Soppy. Meid. Bal. Tikkik. Lachen. Altijd samen, altijd samen. Altijd. En nu zijn ze ook samen weggegaan. Heen gegaan. Ja man. Ja. Leuk. Hoe is Greg Siegfried? We hebben veel meegemaakt in het leven. Ik ben naar hier gekomen, maar toen ik daar was, we hebben genoten. Greg, weet je, van jou was ik van Parbo Mungo. Mungo was je mijn buurjongen. Je leert me Abba. Huh? Naar wie moet ik nu kijken voor Abba? Ik heb niemand. Siegfried mijn fotomodel. Ik ook. Ik word Greg, man. Zie voor mijn fotomodel, man. Ga je echt missen, man. Je was jong, 20 jaar. 20. Je hebt bijna niks gezien van het leven, maar toch heb je genoten. Echt, man. Wat ik je kan zeggen, wakaboom, je nog aan Greg. Nog drie naar Black Toon, Sifuru drapje. Ticket cool, man. Ja, Nifos. Greg, Siegfried. Greg, je was altijd al een brader voor mij. Ik heb je sinds way back meegemaakt. Veel naar je opgekeken. Ik heb je zien groeien tot een echte man in het leven. Je hebt me laten zien dat je in het leven uitdagingen moet aangaan. Zeker. Dat je niet bang moet zijn. En ja, zo heb ik mezelf ook uitgedaagd. En daarom sta ik ook nu waar ik sta. Mede dankzij jou ook. Siegfried, ik heb je niet veel meegemaakt, maar de tijden dat ik je heb meegemaakt, wilde ik je alleen klappen. Brutaal toch? Want je was super brutaal. Hey, voor zijn leeftijd. Ja, man. Ben ik allemaal biggie. Voor de wind. Maar die tijden waren gewoon leuk om dat te zien. Jou te zien groeien.
van een kleine jongen tot een grote kerel. Zeker. Ik heb hier niet veel meer meegemaakt in Zuur, maar ik heb wel veel filmpjes gezien dankzij deze Nuffels. En jullie hebben echt genoten, man. En zo zie je maar hoe het leven is kort, man. Geniet. Geniet met degene van wie je houdt. En, ik wil jullie bedanken voor alles. En hey, rust zacht. En tot we elkaar ooit weer zien, man. Zeker. Hey, boys, wie zat even hier? Dag, en dan Wiki. Week, anderhalf week geleden. En mij bel me maar van, hey, de man stel me teleur in een zaal, jere. Greg, zo Greg het doe, jongen. Maar moest playboy, jere. Vervolgens, ik is een man aan de telefoon daar. Een man sorry van Nafa, ik beloof je. Womiti. Womita tracé, jongen. Womiti, mekong. En Womiti, jere. Tracé. Eén ding. Rika, dankjewel voor je laatste goal. Je hebt me voetballen geleerd. En je hebt me je laatste goal laten zien. Ik ben trotse broertje van je, man. Trotse broertje. Ik heb één ding nog voor jullie. Ik had toch een plek hier, man. Jullie favoriete soepie. Drink wat chinso. Dit is voor jullie, man. Drink voor jullie, man. Bless. Dat is Milobi. Kuno. Rika. Ik heb Greg gekend als een heel simpele jongen. Simpel in de zin van een voetballer met de juiste mentaliteit en drang en wil om te winnen. Greg was een type voetballer die er alles aan zou doen om zijn familie, voetbalsupporters, vrienden en teamgenoten tevreden te stellen. Mijn laatste woorden met Greg waren: kom terug naar huis. Maar zie dat ik weer mijn draai en live in alle morgen. Greg zei toen: de rust op, we komen bakka. Drink maar bier. Droom op chinzo, ook precies. Niet wetende dat dat de laatste woorden zouden zijn die ik met Greg heb besproken. Greg was simpelweg een voorbeeldfiguur voor vele jeugdvoetballers. Omdat hij een voetballer was die hield van trainen als alles in orde was. Omdat de Grekse Rekbeman die, zoals de meeste koronman, dat donkwa ede, niks net in moe. Aan de familieleden wens ik heel veel sterkte toe namens het bestuur van Sticks en spelers. Het is zwaar, ik ken niet de juiste woorden om aan jullie te zeggen, zodat die jullie kunnen troosten. Het gemis van Greg zal ieder voetballer of voetbalsupporters aanvoelen.